Welkom terug. We hebben zo net een boeiende reis gemaakt en we hebben het gehad over duurzaamheid. Over hoe je duurzaamheid kan inzetten om relevant te blijven voor je klanten en om je medewerkers te empoweren. En wie dat nog eens wil herbekijken, wel, die kan daarvoor terecht op impact.inetum-realdolmen.world. Hier gaan we nu terugblikken, maar vooral ook vooruitkijken. En dat doe ik heel graag opnieuw samen met Jody Smets. Ja, Jody, we razen altijd maar door en soms moet je ook eens even de tijd nemen om stil te staan om dan tot nieuwe inzichten te komen. Zeker en vast. Wat doe jij precies om te vertragen? Ja, ik doe eigenlijk aan sport om te vertragen. Ik ben lange afstand triatleet, dus mijn dagelijkse trainingen heb eigenlijk bijna elke dag. Maar dat zijn ook wel tochtjes van 6 uur op de fiets, 3 uur lopen en dan heb je tijd genoeg om na te denken en te vertragen. En bij mij werkt beweging wel om dingen in beweging te zetten in mijn hoofd en de dingen toch wel te overschouwen. Dus het is niet vertragen in de zin van echt vertragen, maar het is eerder heel veel bewegen, heel veel sporten om eigenlijk die knoppen af te zetten en eigenlijk heel holistisch naar de dingen te kunnen kijken. En om tot nieuwe inzichten te komen. Absoluut, ja. Misschien zo'n nieuw inzicht, we hebben het gehad over duurzaamheid. Ja, klopt. Dat is onze uitdaging. Hoe blik je daarop terug als je 5 jaar geleden neemt? Ja, ik moet daar eerlijk aan toegeven dat als ik dat 5 jaar terug in de tijd ga, dat ik daar eigenlijk ook niet heel extreem mee bezig was. Ik denk dat het een thema was dat op dat moment ook nog niet echt super relevant was. Iedereen sprak er wel een beetje over, maar we voelden nog niet echt zelf de pijn. Ik moet zeggen dat het pas sinds een jaar of 2 is, denk ik, als ik zelf CEO ben geworden en met mijn team echt stilstond van wat willen wij betekenen en wat is onze kracht van het bedrijf en hoe willen we dat inzetten in de samenleving. Dat eigenlijk pas dat thema echt wel ook op mijn eigen radar heel sterk is gekomen en dat ik daar ook wel begin over te lezen ben en ook met mijn teams begin over te babbelen ben over hoe dat we dat kunnen verbeteren. Dus 5 jaar geleden moesten we met dezelfde vraag 5 jaar geleden gesteld hebben, dus ik zeg, ja, er is misschien iets aan de hand, maar zo belangrijk is dat ook allemaal niet, om daar echt heel transparant over te zijn. Wat heb je in die periode geleerd? Ben je ergens tegenaan gelopen? Is er iets wat je onthoudt daaruit? Ja, wat ik daar in die periode bedoelde, van heel dat proces, eigenlijk dat het toch niet zo'n gemakkelijk vraagstuk is dan dat iedereen denkt. Vandaag zegt iedereen, ja, oké, we moeten de CO2-uitstoot verminderen, we moeten dit doen, we moeten dat doen. Maar ik denk dat wat ik vandaag zie en waar ik zelf ook tegenaan loop, is dat het is... we moeten dat met z'n allen doen. Het is niet de ene of de andere, maar we moeten allemaal. En dat is toch een vrij moeilijk proces. Kijk, dat voor mij als individu. Ik vind het normaal om aardbeien te eten in de winter. Ja, dat is eigenlijk niet zo normaal. En het zijn al die kleine stapjes die ik eigenlijk voor mezelf ook als een soort van proces elke dag begin te ontdekken. Dat ik denk van oké, in het kader van duurzaamheid en alles wat we daar rond zeggen, is dat nog wel oké. Maar ook al vinden we dat normaal. Ja. Je zegt, we zijn die kleine stapjes aan het zetten. Als we dan nu eens een grote stap nemen en kijken naar 5 jaar later, binnen 5 jaar, wat verwacht je dan van duurzaamheid? Ik denk dat als we 5 jaar verder kijken, dat er een veel hardere awareness zal zijn bij iedereen, dat we daar met z'n allen moeten aan werken. Ik denk niet dat we al heel grote stappen hebben gezet, omdat ik er echt van overtuigd ben dat we dat gradueel moeten doen. De problemen die we nu proberen op te lossen zijn ook niet op 10 jaar ontstaan. Die zijn ontstaan gedurende 100 jaar en zelfs meer. Dus ik denk ook dat we heel veel tijd zullen moeten steken om stelselmatig, maar ik zal wel blij zijn als we binnen 5 jaar heel veel, zowel organisaties als individuen en wij met z'n allen echt wel dat bewustzijn hebben hoe dat we tot deze situatie zijn gekomen. En dat we daar een verantwoordelijkheid met z'n allen hebben om daar iets aan te doen. Want dat is nog niet altijd 100% dat iedereen zegt, ja, dat is ook mijn verantwoordelijkheid. En op nog langere termijn, dan spreek ik van 10, 20 jaar, verwacht je dan wel grote veranderingen? Dat er, als we naar duurzaamheid kijken? Als ik persoonlijk mag dromen, en als ik zeg van oké, hoe zie ik de wereld binnen 20 jaar, dan denk ik dat we het paradigma van economische groei, zowel in organisaties als wij als individuen, we willen meer verdienen, we willen 6 laptops, we willen op reis gaan en zo verder enzovoort, dat we dat allemaal toch een beetje achter ons hebben gelaten. En dat we ook heel veel purpose zoeken in hoe gaan we dan die maatschappelijke problemen oplossen. En dus een stuk van onze tijd die we vandaag investeren in arbeid, om meer geld te hebben om inderdaad al die dingen te consumeren, hoe kunnen we die tijd ook gebruiken om maatschappelijk relevant te zijn? Als je kijkt naar ouderenzorg, vandaag rusthuizen floreren, mensen moeten naar rusthuizen, we hebben geen tijd meer om onze eigen ouderen te verzorgen. En waarom is dat? Omdat we aan het werken zijn. En als we aan het werken zijn, waarom willen we dan werken? Ja, dat is dan om heel de materialistische kant van de zaak. Dus als ik daar mag over dromen, hoop ik dat we binnen 20 jaar terug een beetje die shift hebben gemaakt van oké, een stuk van mijn tijd
moet ik ook investeren in het maatschappelijk relevant zijn. En dat zijn individuen, maar dat zullen ook de organisaties zijn die economische groei nog altijd wel want anders ben je ook niet duurzaam bezig, maar daarnaast toch ook wel zien van oké, waar kunnen we bijdragen en daar ook heel veel tijd aan spenderen. Hoe moet je daar nu als organisatie zelf mee omgaan? Dan eigenlijk, als ik kijk naar mijn eigen organisatie, want ik denk dat elke organisatie dat voor zichzelf moet uitmaken. Hè. In het begin, en dat is toch voor mij heel belangrijk, begint het eigenlijk vanuit het authentieke gedachte van wie als bedrijf, wat willen wij eigenlijk met de sterktes die we hebben, met de kracht die we hebben, de competenties, wat willen wij eigenlijk geven aan de samenleving. Hè. En dat is bij ons natuurlijk, naast economische groei, zouden we kunnen zeggen, oké, hoe kunnen wij technologie gebruiken om die maatschappelijke problemen op te lossen. En daar zijn we vandaag de eerste stappen in aan het zetten om in onze klantenportefeuille te kijken, oké, welke maatschappelijke relevante problemen die te maken hebben met duurzaamheid, welke zijn die dan, welke klanten zitten daarin, omdat ik op termijn die ook wil koppelen aan elkaar. En ik denk dat elk bedrijf, maar goed, dat is mijn persoonlijke mening, moet kijken van oké, vanuit wie dat we zijn, wat willen zijn, welke betekenis willen wij hebben in de samenleving, daar die oefening moet maken en dan kijken van oké, welke stappen kunnen wij daar zelf in zetten en dan naast economische groei, wat we met z'n allen nog moeten blijven doen, toch daar stilaan andere doelstellingen naast te zetten. Waardoor dat, als ik terugrefereer naar mijn vraag binnen 20 jaar, een evolutie, hoop ik, zal zijn dat economische groei minstens even belangrijk is dan al die anderen. En dus als bedrijf bijdraagt tot economische groei zodanig dat uw bedrijf sustainable is en 10, 20, 30 jaar kan blijven bestaan. Maar langs de andere kant ook de kracht en de sterkte van uw bedrijf gebruikt om andere dingen op te lossen. En dat is een journey dat denk ik elk bedrijf moet doen, maar alles begint mee. Wie zijn wij, waar zijn we sterk in en hoe kunnen wij contribueren aan de maatschappij? Goed, heel veel bedrijven zijn zich erop aan het voorbereiden. Misschien heb jij nog één ultieme tip voor hen? Ja, ik heb misschien niet de ultieme tip, maar wel een tip. Dat is dat eigenlijk alles moet starten van authenticiteit. En het moment dat je dat bepaalt van oké, wie wil ik zijn als bedrijf en als persoon fungeren in de samenleving waar dat we vandaag zitten. Als je van daaruit begint te denken, dan denk ik dat heel veel nieuwe denkwerelden opengaan en dat je echt vanuit de echte wil om het te doen een veel sterker beleid kunt voeren dan dat je vandaag vanuit greenwashing, om het dan zo maar te doen, wilt werken aan die sustainability. Ik denk dat dat snel terug naar beneden zal gaan. Dus voor mij is de ultieme tip starten vanuit authenticiteit. Oké, dicht bij jezelf blijven. Dicht bij jezelf blijven als bedrijf, je sterkte, je kwaliteiten en die inzetten in de samenleving. Johnny Smets, heel hartelijk dank voor dit gesprek en om je visie met ons te delen. Graag. En aan u allemaal heel hartelijk dank voor het kijken. Tot ziens.